Duizenden mensen bevolkten het centrum van Beetse Zwerg. Het publiek zag een skiertnis van 100 jaar revalidatie voorbij rieden. En dwarsbewoners lieten zien hoe het is om patiënt te wezen. Hoe gaat het? Ja, niks te klagen. Alles perfect hier. Alleen een beetje last van mijn been, maar voor de rest geen problemen. Wat is het probleem? Bedrijfsongeval. Ik heb met mijn been onder de heftruck gezeten. Maar hij springt aan zijn weg van bed af en kan jong te stappen in de stad dat hij wil. Voor oren is het de dijstige realiteit worden na een ongeluk of ziekte. Ik heb een beenamputatie. En nu probeer ik weer op prothese te rennen. En Joert werd er dus viert, 100 jaar revalidatie. Wat zei dat voor jou persoonlijk? Nou, persoonlijk vind ik dat geweldig. Dat het nog 100 jaar bij komt mooi. Vanaf januari lees ik hier al dat en voordat hier buiten even in Liechtenstein te revalideren. Wat is er met jou aan de hand? Ik had een voet die geamputeerd vanwege diabetes en een bloedverwaring die zit terecht. En zo binnen de volle meer verhalen van mensen die in Lindenstein stadig gewoon weer onder nieuw lippen beginnen konen. Daarom viert Beetse Zwerg Joert op Koningsdag feest. Het is juist in de uitbeelding in de opdracht juist het ik. Een soort losse ledematen en mensen die in de kreukel zitten. Maar ja, het leven dat is van een lach en een traan. En er gebeuren hier zulke mooie dingen. Er komen hier mensen maar een train. En een heel soort mensen komen hier uiteindelijk heel mooi weer uit Beetse Zwerg en bij Lindenstein. Dus wij vinden dat het goed onder te verbinden is.